Welkom. Ik wil jullie graag van harte welkom heten tijdens de College Tour van 1 april. En dat is geen grap. We zijn vandaag bezig met de 10e College Tour. Ik ben Wietske Schut en ik ben werkzaam bij het KFPS als manager keuringen en opleidingen. Vandaag staan de aanlegtesten, de ABFP en de IBOP centraal. De vraag is wat deze testen voor toegevoegde waarde hebben voor de fokkerij en welk doel zij dienen. Mocht u vragen hebben, dan kunt u dit via ons vaste nummer een appje sturen. Deze vragen zullen op het eind beantwoord worden. Vandaag zullen we de volgende onderwerpen bespreken: het fokdoel van het Friese paard, aanlegtesten en sport, rol van de aanlegtesten en sport bij predicaten, de ABFP, de IBOP, de sport, het verschil tussen de aanlegtesten en sport, het Scala der Ausbildung, belangrijke definities en waar kies je als eigenaar voor. We zullen starten met het fokdoel van het Friese paard. Immers hier beginnen we. Een functioneel en harmonisch gebouwd gebruikspaard, in het bezit van de Friese raskenmerken, dat gezond en vitaal is en aanleg heeft om in de sport te kunnen presteren. We zullen aan deze laatste zin vandaag aandacht besteden. Want hoe test je of het paard deze aanleg heeft om in de sport te kunnen presteren? Hoe meten we deze sportaanleg in het kader van ons fokprogramma? Als veulen begin je eigenlijk al met testen. Dit veulen wordt in vrije beweging op de keuring getoond en ontvangt hier cijfers voor. Vervolgens gaan we dan vaak als 3-jarige naar een stamboekopname. Hier gaat het eveneens om vrije beweging, hoewel dit wel aan de hand is. Beide zijn onbelaste beweging, zowel het veulen als het 3-jarige. Het fokdoel omschrijft belaste beweging, het gebruikspaard. Er zit nog steeds een grote discrepantie tussen onbelaste en belastbare beweging. Het gevolg hiervan is dat er nog steeds te weinig voorspelbaarheid is voor het fokdoel. Daarvoor zijn de aanlegtesten in het leven geroepen. Welke aanlegtesten hebben we? Het gaat hierbij om de ABFP en om de IBOP. Deze testen blijken in de praktijk een goede voorspeller te zijn voor de aanleg van de sport. Dit blijkt ook uit het feit dat de hengsten waarvan de nakomelingen het goed doen tijdens de aanlegtesten ook een groter percentage hebben met een sportpredicaat. Gegevens uit de aanlegtesten staan dus dichter bij het fokdoel dan de bewegingsgegevens van de keuringen die aan de hand zijn. We achten deze testen dan ook van grote waarde binnen het stamboek. Naast de aanlegtesten vormen het sport en het sportpredicaat een informatiebron. Door middel van deze sportgegevens proberen we ook de aanleg van het Friese paard vast te stellen. We hebben hier 2 verschillende predicaten, het sportpredicaat en het sportelitepredicaat. De sport heeft een andere structuur en werkt anders dan de aanlegtesten. De aanlegtesten worden georganiseerd door het KFPS en de sport door de KNAS. Ik zal straks het verschil uiteenzetten tussen de aanlegtesten en de sport. Tevens hebben de aanlegtesten ook een rol bij de predicaten. Je kan voorafgaand aan de keuring met je paard naar een aanlegtest gaan. Dan zal de aanlegtest alleen positief meegenomen worden bij de bij de exterieurjury. Het is van belang om te weten dat deze scores voor de basisgangen, als ze positief zijn, de scores voor beweging aan de hand kunnen vervangen. Dit geldt niet voor de sport. Bent u met uw paard naar de keuring en heeft het paard uw sportpredicaat, dan wordt dit niet meegenomen tijdens de exterieurkeuring. Tevens spelen de ABFP en de HIBOP ook een rol bij de verhoging van het predicaat. We hebben dan het voorlopig sterpredicaat en het voorlopig kroon- of modelpredicaat. Om een voorlopig sterpredicaat om te zetten tot een definitief sterpredicaat heeft men een 6,7 gemiddeld nodig op de stap en de draf. Dit houdt in een 6,5 op bijvoorbeeld de stap en een 7 op de draf. Uiteraard mag dit ook omgekeerd en een 7 en een 7 en een 7 en 8 zijn uiteraard ook meer dan voldoende. Wat niet belangrijk is bij het voorlopig sterpredicaat is het eindtotaal. Het omzetten van een voorlopig ster naar een definitief sterpredicaat is niet mogelijk met een sportpredicaat. Als we dan vervolgens gaan kijken naar het voorlopig kroon- en modelpredicaat, dan is er bij een IBOP of ABFP een eindtotaal van 77 punten nodig. Tevens is het een vereiste dat een 7 gemiddeld is op de basisgangen. En er mag niet lager dan een 6 op de basisgangen gegeven worden.
Wat een groot verschil is nog tussen de voorlopige ster en de voorlopige kroon en modelpredicaat, is dat er bij het voorlopige kroon en modelpredicaat wel verhoging mogelijk is, dus om te zetten naar een definitief predicaat met een sportpredicaat. Door de gegevens van de aanlegtesten te combineren met de gegevens van de exterieurtesten, krijg je een mix van exterieur en beweging. Vervolgens hebben we nog een predicaat waarbij het van belang is of een paard een test of in de sport heeft gelopen. Dit is het prestatiepredicaat. Hierbij gaat het om een merrie die 3 of meer nakomelingen heeft. Voor een aanlegtest geldt dat deze paarden 75 punten of meer hebben gehaald. En ook geldt het sportpredicaat. Tevens is een combinatie van aanlegtest en sport mogelijk. Hieronder ziet u een voorbeeld. Een IBOB van 75 punten, een sportdressuurpredicaat en een sportmannenpredicaat. Deze 3 gegevens leveren ook het prestatiepredicaat op. Ook zijn de aanlegtesten van belang voor de fokwaardeschatting. De fokwaardeschatting geeft informatie over de genetische aanleg van een paard. Het is belangrijk om tot een betrouwbare fokwaarde te komen. En hoe meer informatie er is, hoe betrouwbaarder deze fokwaarde ook zal zijn. De aanlegtesten vormen daarom een belangrijke bron voor deze fokwaardeschatting. En deze fokwaardeschatting is dan weer van belang voor het fokdoel. We gaan nu eerst beginnen met de ABFP. De ABFP staat voor aanleg- en bruikbaarheidstest Friese paarden. We hebben verschillende lengtes van de ABFP. Je hebt de reguliere 7-weekse. Deze is eigenlijk 5 weken, maar er zit vaak 2 weken voorbereidingstijd vast. En we hebben een 2-weekse test. Er zit niet alleen een verschil in duur, maar ook in de disciplines. Bij een reguliere 7-weekse test zijn er 3 disciplines waarbij een paard 2 eindbalken en 1 cijfer krijgt. Bij een 2-weekse test kunt u kiezen tussen het dressuur of mennen. Uw paard verkrijgt dan slechts 1 eindbalk. Het doel van de ABFP is om de natuurlijke aanleg van een paard te beoordelen. De paarden worden in groepsgewijze training getraind en beoordeeld. Dit zorgt ervoor dat de paarden in rust en ontspanning voorgesteld kunnen worden. Op deze wijze is de natuurlijke aanleg het meest zichtbaar. Daarnaast kunnen de paarden onderling vergeleken worden. Bij de ABFP worden bij voorkeur 3-jarige paarden aangeleverd, maar de gemiddelde leeftijd is tussen de 3 en de 5 jaar. Oudere paarden mogen aangeleverd worden. De ABFP is een laagdrempelige methode om veel informatie in een korte periode over je paard te verkrijgen. Je krijgt immers 2 eindbalken voor het dressuur en voor het mennen en dan nog een eindcijfer voor het tuigen. De ABFP is tevens van belang voor het gezamenlijke nakomelingenonderzoek. Zoals ik net al aangaf, is de ABFP van belang voor het nakomelingenonderzoek en dus niet alleen van belang voor de natuurlijke aanleg. Waarom hebben we nakomelingenonderzoek? Het nakomelingenonderzoek is bij het KFPS goedgekeurde dekhengsten. Tijdens het nakomelingenonderzoek is er een standaard regime en een onafhankelijke ruiter. Van elke hengst worden dan ook 20 nakomelingen geprikt. Op basis van deze nakomelingen en de score en het commentaar wat ze krijgen tijdens de ABFP-test wordt een rapport opgesteld. Er worden bij voorkeur 3-jarigen geprikt. Er is een snelle informatieziening bij jonge paarden. De generatieinterval blijft kleiner als ze jong zijn en de fokkerij zal nog sneller vooruit gaan. Ervan uitgaande dat elke nieuwe generatie beter is dan de vorige. Tevens is het ook belangrijk om toe te voegen dat 3-jarigen nog het minst bewerkt zijn door de ruiter. Dus de natuurlijke aanleg is hier nog het meest zichtbaar. Als je immers gaat wachten tot de nakomelingen in de sport presteren, dan zijn deze op zijn minst 5 of 6 jaar oud. Als je sportmennen wil zijn, dan moet het paard minstens 5 jaar oud zijn en voor de dressuur geldt dat 6. Dit betekent dat je dus 2 of 3 jaar later pas informatie over een desbetreffende hengst zou verkrijgen. Op deze wijze proberen we via het nakomelingenonderzoek eerder informatie te krijgen over de fokwaarde van de hengst. Daarnaast worden tijdens de ABFP ook 18 karakterkenmerken gescoord. Dit geeft een zeer waardevolle informatie voor een goed en bewerkbaar paard en tegelijk ook een uiterst betrouwbaar paard. Want immers vinden we dit nog steeds erg belangrijk. Het karakter van het Friese paard is goed en dat willen we ook graag goed houden. Dus om dit in stand te houden worden deze 18 karakterkenmerken ook gescoord tijdens de ABFP-test. Zoals ik net al aangaf is de duur normaal gesproken 7 weken. Men kan ook kiezen voor 5 weken. Dit is niet het geval tijdens het nakomelingenonderzoek.
Deze 2 weken van voorbereidingstijd is verplicht voor het nakomelingonderzoek. Bij de reguliere ABFP zijn er 4 beoordelingen. Deze zijn 2 keer onder het zadel en 2 keer aangespannen. Hierbij worden de dressuur en het mennen en de tuigaanleg beoordeeld. Voor de 2-weekse test geldt dat het paard tijdens de aanlevering bekeken moet worden om te kijken of het paard voldoende trainbaar is om in die 2 weken tijd een goed beeld van het paard te kunnen schetsen. Het paard wordt maximaal 3 keer bekeken. Aangezien het vaak om jonge paarden gaat bij de reguliere test, is het ook van belang om goed te kijken of een paard vooruit gaat. Als een paard zeer veel potentie toont en zeer veel vooruitgang heeft, dan wordt het ook meegenomen in de cijfers. Laat een paard minder progressie zien, dan zal het ook tot uitdrukking komen in het cijfer van het paard. Na de laatste beoordeling zal de jury een mondelinge toelichting geven en ook cijfers. Zoals al eerder aangegeven worden tijdens de reguliere test 2 eindbalken gevormd en 1 eindcijfer. 2 eindbalken, eentje voor de dressuur en eentje voor het mennen, 1 eindcijfer voor het tuigen. Tijdens de 2-weekse test, wat dus ook het verschil is met de 7-weekse, is dat er slechts 1 discipline beoordeeld wordt. Het gaat dan om het dressuur of om het mennen en daar wordt een eindbalk dan ook voor bekendgemaakt. Het totaal is bij de eindbalken 110. Hier kunt u zien op welke onderdelen de paarden beoordeeld worden. Het gaat om de gangen, stap, draf en galop, lichaamshouding en balans, souplesse, schakelen, impuls en het eindtotaal. Hieronder kunt u zien hoe vaak iets meegeteld wordt. Hier geldt voor de gangen, stap, draf, galop 2 keer, lichaamshouding en balans ook 2 keer, souplesse, schakelen en impuls 1 keer. En zoals aangegeven komt het eindtotaal dan op 110 punten uit. We gaan dan naar de menproef. Hier ziet u het verschil dat er geen galop is toegevoegd. Dit is nog om de reden dat het vaak om jonge paarden gaat. En daarom is er geen galop toegevoegd. Daardoor hebben we stap, draf, lichaamshouding en balans en souplesse, die allemaal 2 keer gelden. En schakelen, impuls en totaal. Ook hier geldt een eindtotaal van 110 punten. We gaan dan verder naar de IBOP. De IBOP staat voor Instelling, Bruikbaarheid, Onderzoek, Paard. Tussen aanhalings of tussen haakjes het Friese paard, want daar gaat het hier natuurlijk uiteindelijk om. Bij de IBOP is het eveneens als bij de ABFP het doel om de natuurlijke aanleg van het paard zoveel mogelijk te beoordelen. Het verschil is echter dat de training hier door een eigen ruimte plaatsvindt. En het paard kan dan ook in eigen tempo getraind worden. Dit is een voordeel van de eigenaar. De eigenaar kan zelf bepalen wie traint, hoe lang en in welke discipline. De IBOP kan slechts gereden worden vanaf de leeftijd van 4 jaar. Voor zowel de dressuur als de menproef is er 1 vaste proef. Deze dient elk paard dan ook af te leggen. Ook tijdens de IBOP zijn er 3 verschillende testen. De rijproef, de menproef en de tuigproef. De te rijden proeven worden niet als proef beoordeeld, maar zijn slechts een uniform middel om zich te tonen aan de jury. Het is dan ook van belang dat de natuurlijke aanleg van het paard centraal staat. Wat niet van belang is dat het proefje zo netjes mogelijk uitgevoerd wordt. Als we bijvoorbeeld gaan zeggen dat je recht op de AC-lijn moet binnenkomen, is het bij een dressuurproef van belang dat je kaarsrecht op die lijn binnenkomt. Als je gaat kijken naar een aanlegtest, is een slingertje niet zo heel hinderlijk. Het gaat immers om de stap, de draf, de galop, lichaamshouding en balans, souplesse, impuls en het schakelend vermogen. Dus zit er een slingertje in je proef, maak je daar niet te druk om. Zit er een aanleuningsfoutje, maak je daar niet te druk om. Als dit vaker gebeurt, dan wordt het uiteraard wel meegenomen, maar een enkel foutje of een slingertje wordt echt niet meegenomen tijdens de aanlegtesten. Daarom is het ook van belang dat er veel overgangen tussen de gangen zijn, maar ook tussen de middengangen. Dit geeft heel veel informatie over de gangen, over het schakelend vermogen van het paard en dus ook de aanleg van het tuig, men en dressuurpaard. We gaan hierbij kijken naar de balken voor de rijproef. Deze is hetzelfde als de ABFP, stap, draf, galop, lichaamshouding, balans, souplesse, schakelen, impuls. Geldt maal 2, maal 2, maal 2 en maal 2. En de laatste 3 onderdelen gelden 1 keer. En weer een eindtotaal. En ook hiervoor geldt dat 110 het totale plaatje is als elk paard een 10 ergens op krijgt. Gaan we kijken naar de menproef. Hierbij ziet u wel dat de galop is meegenomen.
IBOP-paarden mogen 4 jaar en ouder zijn. 3-jarigen mogen nog niet deelnemen aan een IBOP. Het gaat hier weer om dezelfde balkens die we net hebben gezien en ik zal hem dan ook verder niet uitleggen. De tuigproef heeft geheel een andere opzet. We kijken hier al naar de stap, die slechts maar 1 keer meetelt. Het onderdeel draf is zelfs in 3 onderdelen verdeeld, waarbij er eigenlijk 2 onderdelen ook nog dubbel meetellen en 1 onderdeel 1 keer. Er kan dus wel gezegd worden dat de nadruk duidelijk op de draf ligt bij de tuigproef. Tevens hebben we hier lichaamshouding en balans, die herkennen we van de vorige balken. Front, dat is weer een nieuwe, die zal ik straks ook verder uitleggen. Souplesse, impuls en totaal. Wat nog verder van belang is om te weten, is hoeveel en hoe vaak mag ik met mijn paard een IBOP-proef rijden. Het is voor elk paard mogelijk om 2 testen per jaar af te leggen. Mag dit dan ook op 1 dag? Ja, je mag ook met je paard op 1 dag 2 testen afleggen. Let op, het is dan wel van belang dat het in 2 verschillende disciplines is. Bijvoorbeeld het mennen en het tuigen. Of dressuur, rijden onder het zadel of voor de wagen. Dat is van belang. Wil je dat niet op 1 dag doen, dan mag je wel op 2 verschillende dagen in dezelfde discipline een test rijden. Dus je mag 2 keer een dressuurtest rijden per jaar, zolang dat maar niet op dezelfde dag is. Wat van belang is voor u als eigenaar, is de invloed van de ruiter. De ruiter heeft een grote invloed op uw paard. Deze keuze maakt u zelf. U dient zich daarbij bewust te zijn van het feit dat de slechte ruiter het ontspannen bewegingsmechanisme van het paard remt. Dit zal zorgen voor een slechtere presentatie van uw paard en dus voor lagere cijfers zorgen. Een goede ruiter camoufleert echter de tekortkomingen van uw paard. Dit is voor de score misschien fijn. Het is echter wel van belang om te onthouden dat paarden niet zichzelf vererven en niet de ruiter. Dus heeft u een hele goede ruiter die veel camoufleert, dan kan uw paard wel hele hoge cijfers krijgen, maar dit is uiteraard niet van belang voor de fokkerij. U krijgt immers de ruiter niet mee met het veulen. Wat wel de taak van de ruiter is zoveel mogelijk de natuurlijke eigenschappen van het paard optimaal aan de jury tonen. Sinds januari 2021 hebben we een nieuwe proef. Omdat de doelgroep toch veelal jonge paarden en of drachtige merries zijn we tot een korte en meer vloeiende proef gekomen. Het is immers niet van belang of het paard een goed uithoudingsvermogen heeft. Het gaat om de aanleg te kunnen testen. Daarvoor is ervoor gekozen voor een korte en vloeiende proef. Wat tevens van belang is dat er veel symmetrie in de proef zit. Een paard moet gedragenheid tonen, houding en balans, maar ook zowel links of rechts nagenoeg geen verschil tonen. Door die symmetrie in de proef te plaatsen kun je zien of een paard recht is. Een recente toevoeging bij de aanlegtesten is de toevoeging van de A's. Uw paard kan punten krijgen of krijgt punten tijdens een aanlegtest. En de A's kunnen dan worden toegevoegd. Heeft uw paard lager dan 73 punten, dan wordt er geen A toegevoegd. Heeft uw paard tussen de 73 en 76,5 punt, dan wordt er een A toegevoegd. Heeft uw paard 77 tot en met 81,5 punt, dan wordt er AA toegevoegd. En de triple A wordt verkregen voor 82 punten en hoger. Het is van belang om te weten dat de eigenaar wel een certificaat krijgt met de uitslag en de cijfers, maar dat deze uitslag en de cijfers niet op het stamboekpapier vermeld staan. Slechts de A's worden op het stamboekpapier vermeld. Wat is nou het nut van de ABFP en de IBOP? Even kort samengevat. Het is het bepalen van de gebruikswaarde per discipline. De natuurlijke aanleg wordt voor het paard beoordeeld. Dit is zeer waardevolle informatie voor de eigenaar. Wat wilt u met het paard doen? Voor welke discipline is het paard het meest geschikt? Maar ook als u een veulentje wil fokken, wat zijn de sterke punten en wat zijn de zwakke punten? Wat wil je verbeteren bij je merrie? Daarnaast is het ook voor de hengstenselectie en de nakomelingenonderzoek wat erbij hoort van belang. Door middel van het prikken van de 20 nakomelingen wordt er een beeld geschetst over de vererfbaarheid van de hengsten. Op deze wijze komt tot objectief en duidelijk beeld van wat de hengst vererft. Ook dit is weer van belang voor u als eigenaar, om te kijken welke zwakke en sterke punten bij uw merrie passen. Daarnaast
kan de aanlegtest ook een predicaat verhogen. Het gaat hierbij van een voorlopig naar een definitief ster, van een voorlopig naar een definitief kroon en hetzelfde geldt voor model. Daarnaast is het ook van belang om tot een goede fokwaardeschatting te komen. Immers willen wij zoveel mogelijk het fokdoel benaderen en de fokwaardeschatting is een middel om dichter bij het fokdoel te komen. We hebben net ook al even kort over de sport gehad. Naast deze aanlegtesten is de sport ook een informatiebron. Helaas lopen er nog te weinig fokpaden in de wedstrijdsport om hier veel informatie uit te kunnen halen. De informatie is dan ook minder betrouwbaar. Dit komt door bepaalde feiten. Zoals ik net ook al aangaf zijn de paden vaak ouder, het aantal is onvoldoende en ook de wedstrijdsetting is onvoldoende uniform. Daarnaast heeft de sport een heel ander doel. Waarbij er met de aanlegtest een zo hoog mogelijk cijfer behaald wilt worden, is het bij een sport niet van belang om zo hoog mogelijke cijfers te halen. Tuurlijk is dat wel het doel, maar met een 6 haalt men het sportpredicaat. Als u overal een 6 op haalt, krijgt u een sportpredicaat. Dus dat is een heel ander gedachte dan de aanlegtesten. Dit houdt dan ook in dat de sport minder van belang is voor de fokwaardeschatting. We hebben ook een sportpredicaat. Dit verschilt per discipline. We zien hier de dressuur, mennen, tuigen en het samengestelde. Voor elk afzonderlijke discipline is een andere vereiste vastgesteld. Wat van belang is voor nu, dit zijn vastomlijnde gegevens. Maar wat nog onduidelijk is hoe het met de tuigen gaat. Op dit moment moet het paard minimaal 5 keer geplaatst zijn in de bovenste 2/3 van een voor winstpunten in aanmerking komende officiële KNS eerklasse rubriek. Op dit moment bestaat dit niet. Zodra wij hier meer over weten, zullen we dit ook duidelijk naar jullie communiceren. Wat op dit moment ook van belang is dat er geen wedstrijden georganiseerd mogen worden. Wel meetmomenten, maar dit geldt slechts voor de personen die onder de 27 jaar zijn. Daarvoor hebben wij aangegeven dat er 2 keer van de 60% voor zowel dressuur als voor het mennen in de set 1 en het set Z online behaald mogen worden. De overige 3 keer 60% voor dressuur en het mennen zullen dan ook in het echt behaald moeten worden. Op een echte wedstrijd of op een echt meetmoment. Naast het gewone sportpredicaat hebben we ook het sportelitepredicaat. Voor de dressuur geldt dat je 5 keer 60% in de Prix St. George moet hebben gereden. Daarnaast hebben we ook nog een elite sportpredicaat als het sportpredicaat behaald wordt in alle 3 disciplines. Dus dressuur, mennen en het tuigen. Wat is van belang? Waarin kun je nou de grote verschillen zien als je kijkt naar sport en de aanlegtesten? Bij de aanlegtesten wordt er veel meer gekeken naar de natuurlijke aanleg van het paard. Tijdens de sport wordt er gekeken naar hoe correct en netjes de proef uitgevoerd wordt. Ook is het van belang dat je moet beseffen dat hoe langer het paard in training is, hoe meer effect de ruiter zal krijgen op het paard. Bij de aanlegtesten is het dan ook minder van belang dat een paard nog geen hoge africhtingsgraad heeft. Zoals ik net al aangaf, een fout is sneller vergeven tijdens de aanlegtest dan tijdens een dressuurproef op een wedstrijd. Tevens is het voor de fokwaarde van belang dat we zo snel mogelijk informatie krijgen over de verervende kenmerken van een hengst. Als we alleen maar naar de sport zouden kijken, dan is het toch echt op z'n vroeg dat het paard een jaar of 5, 6 is voordat je deze gegevens krijgt. Deze wijze loop je toch achterstand op in de fokkerij. Wat een positief iets is voor de sport, is dat je kan zeggen dat de duurzaamheid en karakter een grotere rol spelen. Het paard zou over het algemeen langer getraind moeten worden en zou dan ook over karakter moeten beschikken dat hij genoeg mee wil werken. Tevens door zwaardere belasting wordt de duurzaamheid van het paard getest. Kan de gezondheid van het paard dus zwaardere belasting aan. Toch wordt er gekeken naar hele andere kenmerken. Wat ik net al aangaf, met die 6 wordt er 60% behaald en een winstpunt. En dan kan men dus uiteindelijk aan het sportpredicaat komen. Zelfs het sportelitepredicaat zou dan gehaald kunnen worden. Tevens is er bij de sport geen eenduidig systeem. Als je een ruiter hebt die elk paard in de Z1 mag starten, kan dit paard meteen in de Z1 gestart worden. Heb je een ruiter dat in de B moet beginnen, dan zal het paard een veel langer traject moeten doorlopen om in de Z1 te eindigen. Met andere woorden,
Er is een veel grotere invloed van de ruiter bij de sport. Om verder te gaan bij het Skala der Ausbildung. U kunt zich wel afvragen, hoe komt men aan die cijfers? Welke criteria lenen zich daarvoor? Nou, hiervoor kunnen we kort gezegd naar het Skala der Ausbildung kijken. Niet alleen voor de ABFP of voor de IBOP is het van belang, maar ook voor de sport. In alle gevallen wordt het Skala als leidraad gebruikt. Dit zijn de termen die van belang zijn tijdens de Skala der Ausbildung. De tact, souplesse, aanleuning, impuls, rechtgerichtheid en verzameling. Je kunt zich wel voorstellen dat het grootste gedeelte van de aanlegtesten zich op deze 4 geconcentreerd wordt en deze ook nog. De verzameling zal bij de aanlegtesten vaak weinig tot niet tot uiting komen. Dit heeft ook met de africhtingsgraad te maken. In de sport zal hier ook meer de nadruk op gelegd worden en bij het jonge, groenere paard zal hier meer de nadruk op gelegd worden. U ziet hier bovenaan tact staan. Tact is het allerbelangrijkste. Als er geen tactzuiverheid van de gangen is, dan is het cijfer altijd onvoldoende. Vandaar dat ik daar straks ook bij elke gang verder op zal ingaan. De stap. Zoals u hier al ziet, staat er 4 takt. Het is zeer van belang dat de stap over een goede 4-takt beschikt. De takt en regelmaat is belangrijk. Is uw paard taktmatig en heeft het paard een 4-takt, dan zit uw paard in principe al op een 6. Al deze onderdelen zullen voor een hoger cijfer leiden. Mist uw paard de takt en regelmaat, u kan hierbij denken aan het lateraal gaan van een paard of het kort lang zijn. Dit zijn zware fouten en deze worden dan ook hard afgestraft. Het achterbeen moet het voorbeen verdrijven. Dit heeft met name met het lateraal of niet lateraal gaan te maken en dus ook weer met de takt. Wilt u een hoger cijfer halen voor de stap, dan is het van belang dat het paard buiging heeft in het spronggewricht. Niet alleen buiging is vereist, maar ook het omhoog brengen en het naar voren zetten. Want bij het volgende punt is het ruimte en ondertreden van het achterbeen is ook van belang voor een goed cijfer. Hoe meer het paard overstapt, hoe hoger het cijfer dan ook weer kan worden. Daarnaast kijken we nog naar het voorbeen, dat het paard vanuit de schouder met veel lichaamsgebruik het voorbeen naar voren plaatst. De stap is heel kwetsbaar en dan ook het minst trainbaar. Heeft uw paard een goede stap, dan zal dit heel makkelijk een 8 kunnen zijn. Heeft uw paard een slechte stap, mist hij de takt, dan kan het ook heel makkelijk een onvoldoende worden. En dit is lastig te verbeteren met training. Daarom is de stap ook heel belangrijk. De draf. Dan gaan we allereerst weer kijken, wat voor takt heeft die draf? Een 2-takt. Dus we gaan kijken naar de takt, regelmaat en de souplesse. Bij de draf is het ook de afdruk en het zweefmoment van belang, de gedragenheid, een soepel rug- en lichaamsgebruik en het gebruik van het achterbeen. Het paard moet ook over veel balans beschikken. Het is van belang dat een paard in de wendingen ook die takt en die regelmaat en souplesse vasthoudt. Ook is het belangrijk dat er geen tot weinig verschil is tussen links en rechts. Dit zal op de voltes door de S van hand veranderen en in de wendingen duidelijk zichtbaar zijn of het paard over balans en dan dus ook over gedragenheid, afdruk en zweefmoment zal beschikken. Dit hangt veelal met elkaar samen. Gaan we verder naar de galop. We gaan eerst weer kijken wat voor takt heeft de galop. Het gaat hierbij om een 3-takt. Is de galop in een 3-takt, dan zit u weer al op een 6. En dan gaan we weer kijken hoe gaan we die 6 omhoog krijgen. Als uw paard veel gedragenheid en sprong heeft, kan het cijfer omhoog gaan. Het is van belang dat het paard goed bergop galoppeert. Dit is komt met name tot uiting in de middengalop. Het is ook belangrijk dat uw paard een goed rug- en lichaamsgebruik heeft. De rug mag niet weggedrukt worden. Ook zijn van belang ruimte en de verruiming en de balans in de galop. Het volgende onderdeel tijdens de IWOP en de ABFP-testen zijn lichaamshouding en balans. Het is niet alleen van belang dat een paard een goede zelfhouding heeft, ook is de hoofd-halshouding van belang. Wat we ook steeds vaker in het dressuur zien, is dat men graag een neus op de loodlijn wil hebben. Loopt het paard hier te veel achter of gaat het paard heel diep, dan heeft het paard een minder goede zelfhouding en ook een minder goede hoofd-halshouding. Dit wordt dan weer teruggevonden in het cijfer lichaamshouding en balans. Ook het stukje lopen in de juiste stelling en buiging. Hebben we net al gezien bij de stap, draf en galop. Kun je goed het verschil zien tussen de linker en de rechter galop. Dat wordt hier allemaal ook in meegenomen.
Een paard dient zoveel mogelijk rechtgericht te zijn en symmetrisch. Deze 3 onderdelen hebben dan ook nauwe samenwerking met elkaar. Voor de lichaamshouding is het tevens van belang om het lichaamsgewicht van het paard over te nemen op de achterhand. Het paard krijgt dan meer oprichting en kan dan reizen in de voorhand. Het achterbeen wordt beter ondergezet en het voorbeen zal beter weggezet kunnen worden. Het totaalbeeld is dan opwaarts. Wat tevens van belang is, dat de houding en balans hetzelfde blijven tijdens de overgangen. Dit geldt niet alleen voor de overgangen tussen de gangen, maar ook tijdens de tempowisselingen. Souplesse. Ja, dat is eigenlijk best wel een lastig iets. Het gaat met name om de lossigheid en de souplesse in de gewrichten en de spieren. En men kan het eigenlijk het beste zien door naar de soepelheid in het lichaam te kijken. In lekentermen gezegd danst het paard. Beweegt het paard met veel zwoeng en losgelatenheid. Schakelen. Wat belangrijk is bij het schakelen zijn de gangwisselingen. Dus van stap naar draf, van draf naar galop, maar ook weer terug, van galop naar draf. Heeft het paard meteen weer de goede takt te pakken. Gaat het van een 4-takt meteen naar een 2-takt toe als het van stap naar draf gaat. Dat is erg van belang bij het schakelend vermogen. Dat zien we hieronder staan. Daarnaast zijn de tempowisselingen in de gangen ook belangrijk. Dan kunnen we spreken over een middenstap, een middendraf en een middengalop. Deze dienen met veel verschil te worden uitgevoerd. Dat er een duidelijke markering is van het wegrijden naar de middengalop en het terugrijden vanuit de middengalop. Als dit allemaal goed is, dan zal het paard hoog scoren op het schakelend vermogen en dus op het schakelen. Impuls. Impuls is eigenlijk een samenvoegsel van meerdere criteria. Het is in de definitie van impuls is door de ruiter en menner opgewekte en gecontroleerde energie met drang naar voren. De energie vanuit de achterhand wordt door de ruiter omgezet in de voorwaartse en opwaartse richting. Wat tevens van belang is bij de criteria van impuls is of het paard eruit ziet als een happy athlete. Voelt het paard zich op zijn gemak in deze discipline? Gehoorzaamheid, uitstraling, algehele indruk. Zoals ik al aangaf, het karakter van het paard wordt hierin meegenomen. Heeft het paard werklust en voert het paard het werk met veel plezier uit. Wat van belang is om de wil om te gaan niet te verwarren met loperigheid of een te hoge snelheid. We gaan nu kijken naar enkele tuigtermen. We hebben hier draf van het voorbeengebruik. Dit is van belang om te kijken of een paard de onderarm tenminste horizontaal brengt en dat het voorbeen zo ruim mogelijk en zo hoog mogelijk wordt weggezet. Niet alleen de kniegebruik is hier van belang, maar ook de schouder. Dus je wil graag een paard dat vanuit de schouder en dan zijn knie ver wegzet. Dit om een zo ruim mogelijk voorbeen te creëren. Dan kijken we naar het draf van het achterbeen. Van belang is een krachtige afdruk en sterke buiging in de gewrichten. Wat ik net al aangaf, je wil graag dat een paard zijn been optilt. En daarnaast, dat is het volgende onderdeel, dat het paard zijn achterbeen ver onder de massa plaatst. Daarbij wil je ook daling in de achterhand. Als een paard dit doet en dan vervolgens met zijn kroep omhoog gaat, dan drukt hij op de voorhand en dan mis je weer het mooie voorbeengebruik. Dus vandaar is de daling in de achterhand zeer van belang. Als een paard beschikt over een goed achterbeen en een goed voorbeen, dan heeft het paard vaak ook een goed zweefmoment in de draf. Dit is de definitie van het zweefmoment. En de criteria zijn, zoals ik hier al zei, het achterbeen dat van belang is, het ruim loskomen en het veel bodem nemen. We gaan vervolgens kijken naar het front. Het gaat eigenlijk dan met name om de positie van de hoofd-hals. En een vierde oprichting is daarbij van groot belang. De hoofd-halshouding is dan bijna verticaal ten opzichte van de romp. Het maken van front is van belang voor een tuigpaard. Zonder het maken van front kan het voorbeen niet weggezet worden. We gaan vervolgens kijken naar tijd, geld en keuzes. Wat zijn nou de kosten van een IBOP-test? Van een 7-weekse, van een 5-weekse en van een 2-weekse? En wat betekent het voor u als eigenaar als uw paard aan het nakomelingonderzoek meedoet? Nou, u kunt hier de kosten vinden.
Dit zijn de kosten van de IBOB. Dit zijn de 7-weekse. Dit zijn de kosten van de 5-weekse. De kosten van de 2-weekse. En uw eigen bijdrage als eigenaar voor het nakomelingonderzoek. U heeft al gehoord dat de ABFP een vastomlijnde periode heeft. Het paard dient daarvoor wel echter de beginselen van het rijden en van het mennen te kennen. Tevens is een goede conditie van het paard voor belang. Anders kan het paard deze 7 weken niet volhouden. Bij een IBOB kan er veel gerichter naar de behoeftes van het paard gekeken worden. Men kan over een veel langere periode van tijd het paard trainen en kijken wanneer het paard klaar is voor de IBOB. Gemiddeld staat een paard 3 maanden in training voor een IBOB. U moet echter wel rekening houden met het feit dat u de training en de stalling van een ruiter betaalt. Mocht u echter zelf kunnen rijden en het voorstellen van de IBOB als eigenaar en ruiter zelf kunnen doen, dan levert dit uiteraard minder hoge kosten op. En dan is de duur van de training ook onbelangrijk. U rijdt immers toch op uw paard. Dit geldt ook voor het sportpredicaat. Is dit in eigen beheer of wordt dit uitbesteed? Tevens hangt ook de te besteden tijd af van het desbetreffende paard. Hoe getalenteerder een paard is, hoe korter vaak de bereidingstijd ook is. Als uw paard toch iets minder talentvol is, dan is er vaak ook een langere voorbereidingstijd nodig. Maar waar kies je dan voor als eigenaar? Wanneer en waarvoor komt uw paard nou het beste tot zijn recht? Zoals ik aangaf, kunt u voor een IBOB een eigen ruiter en eigen trainingstijd kiezen, maar de kosten kunnen hoog oplopen. Bovendien weet u dan ook nog steeds niet wat de invloed van deze ruiter is geweest. Tijdens het ABWFP krijgt u een hele korte periode informatie over de 3 disciplines, in tegenstelling tot de IBOB, waar u over het algemeen maar 1 discipline gebruikt. Bij de ABFP wordt wel alles uit handen gegeven. Dat kan een nadeel voor u zijn als eigenaar. U kunt ook kiezen voor de sport. Uw paard dient dan 5 keer 60% te halen in de set 1, dressuur of set mennen en de voorwaarden voor het samengesteld en tuigen heb ik eerder genoemd. Uw paard moet dan wel over voldoende instelling en gezondheid beschikken. Echter dient zich men nog steeds rekening te houden dat men met overal een 6 op 60% komt. De keuze is dan ook niet makkelijk om te zeggen wat het beste bij u en uw paard past. U dient naar uw eigen paard te kijken en de beste optie te kiezen voor uzelf en uw paard. U dient natuurlijk ook een vooruitgang in uw eigen fokkerij te willen en dient daarbij uw eigen afwegingen te maken. Wat wel van belang is om te beseffen, is dat een paard met een hoge score op een aanlegtest het vaak ook goed doet in de sport. Een paard dat het goed doet in de sport, hoeft niet per se een goede aanlegtest te lopen. Dit is een belangrijk verschil en het is goed om dit te beseffen als u wilt fokken met uw paard en vooruit wil komen in uw eigen fokkerij. Zoals ik al aangaf, u fokt het paard door en niet de ruiter. Nou, hartstikke bedankt voor het kijken van vanavond. Dit zijn de volgende onderwerpen. Volgende week hebben we 8 april en die week daarna 15 april. Volgende week hebben we dan hoe het met predicaten werkt en welke wanneer wordt toegekend. En op 15 april het Fokkerscafé en dat zal ook de afsluiting van deze mooie college tour zijn. Bedankt voor het kijken. Excuses, zijn er nog vragen? Ja, ik breek nog even in, want er zijn wat vragen binnengekomen. En als u nog vragen heeft, kunt u die ook nog appen via het nummer 0512 523888. Er is een vraag binnengekomen en die gaat over het volgende. Wat wordt bedoeld met voorlopig ster? Als men dus naar de keuring gaat, maar waarom dan voorlopig ster en niet meteen ster? Nou, daar kan de jury dus voor kiezen. De exterieurjury, dus dit gebeurt in principe op dit moment een locatiekeuring of straks op een fokdag. Dan kan uw paard niet voldoende overtuigen in de beweging. En dan kan het paard op de exterieur, dus op ras, bouw en beenwerk, voldoende cijfers krijgen. En dan kan de jury beslissen dat uw paard voorlopig ster wordt. En als u dan dus, wat ik al aangaf, bepaalde cijfers heeft op het aanlegtest, dus een 6,7 gemiddeld op de stap en eraf, dan kan uw paard definitief ster worden. Dus het is met name bij paarden die eigenlijk voldoende zijn voor ster op ras, bouw, beenwerk. En waarbij ze nog twijfelen over beweging, over de stap en de draf. Dus een extra kans.
Oké, dankjewel. Dan is er nog een vraag binnengekomen dat gaat over het ruiterteam. Welke ruiters zijn erbij betrokken bij de aanlegtesten en zijn zij onafhankelijk aangesteld? Ja, de ruiters wisselen eigenlijk tijdens de testen. En in principe worden zij aangesteld en moeten zij onafhankelijk zijn. Zij mogen een paard niet van tevoren trainen en zij mogen het paard ook eigenlijk van tevoren niet kennen. Dus ja, zij worden betaald vanuit de KFPS en niet vanuit de eigenaar van het paard. Dus daar zit de onafhankelijkheid ook grotendeels in. Dan is er nog een vraag. Je zegt dat een paard 3 jaar moet zijn voor de ABFP-test. Waarom doen er dan nog steeds 2,5-jarige paarden mee? Hoe zit het met het kader van het dierenwelzijn? Ja, dat is natuurlijk altijd een moeilijk afwegingspunt. Aan de ene kant willen we in de fokkerij zo snel mogelijk zoveel mogelijk informatie krijgen. We houden dan in de training ook echt rekening mee dat de paarden ook voldoende rust krijgen. Ze worden vaak maar een kwartier, 20 minuten per keer getraind. Dit is ook zeer afwisselend. Ze lopen vaak ook een keer of 3 onder het zadel, een keer aan de longeerlijn, een keer als mennen en ze hebben sowieso 2 dagen rust. En ja, dit is een beetje een afweging, fokkerij en dierenwelzijn. Maar we proberen het dierenwelzijn uiteraard zo goed mogelijk in acht te nemen. Dankjewel. Hoe kan het dat de punten bij de ABFP, zowel dressuur als mennen, vaak dicht bij elkaar liggen? Nou, het is toch wel gebleken dat de paarden die goed scoren in de dressuur ook vaak het goed doen in de mennen. Dus daar zit eigenlijk niet zo heel veel verschil tussen. Er zit een enkeling voor dat er echt een groot verschil in zit. Maar er zit best wel qua aanleg, natuurlijke aanleg, zit veel dicht bij elkaar. Dankjewel, dit was de laatste vraag. Jullie ook bedankt. Fijne avond.